De band van de Boppenbouw binnen zelf op ziek gegaan naar gebeurtenissen die in het dorp plakvoeren hadden. En van het onderzoek hadden ze goede tijd na. De band die binnen 2 maanden bezig was om informatie over de geschiedenis van Borzum op te zoeken. En dat hebben ze op de kinderkanon zetten. En nu doen we rondleiding terug het dorp. En op verschillende punten staan de band en daar lezen zij uit over dat onderwerp. Dat zijn wat we opzocht hebben. Een van die verhalen is bij de Wetterplas vlakbij de Tjerke. Jurre vertelt daar de geschiedenis van. Ik heb verteld om de band van deze band die hier staan. Heb ik verteld hoe de wel in de poel. Dat daar heb ik een verhaal over verteld. Je is toen eerst een boerderij. En die boerderij hebben ze toen kapot maken. Want het is vruchtbare groen en dat hebben ze toen verkepen. Omdat er heel veel mooikjes verdienen. De verhalen van de Boppenbouw maakt je indruk. Dat hij dat vertelde en dat vond ik heel goed van hem. Wat had je ervan geleerd? Dat de geschiedenis wat beter is dan ik dacht. En zo wordt geschiedenis voor alle leerlingen libjend. Nou wie het zelf zag dat de band weer op squallen kwam en zei juf, we hebben wat voen. Dus dat is net alleen nog onder geschiedenis ermee bezig zijn, maar ook boeten squallen.